In deze aflevering ga ik je vertellen hoe je dit plafond bij kunt werken. En ik ga je nog even een handige tip geven bij het aanmaken van de gips. Dus ben je benieuwd naar deze aflevering? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Hoi en welkom bij Schildersbedrijf Edens. Mijn naam is John Edens. En vandaag ga ik je laten zien hoe je dit plafond bij kunt werken. Ik ga je laten zien hoe je de structuur erin brengt. En via mijn kanaal zul je leuke schildertips ontvangen om als doe-het-zelf het voor elkaar te krijgen. Dus ben jij nog geen abonnee? Abonneer hieronder dan op mijn kanaal en druk even op het belletje, zodat je geen schildertip hoeft te missen. Nou, vandaag ga ik je dus laten zien hoe je het plafond bij kunt werken. Want wellicht heb jij ook een plafond waar een klein beetje structuur in zit of waar een klein beetje een korreltje in zit. En hoe maak je dat nou mooi zonder dat het een hele gladde plek wordt? Daar ga ik je vandaag een leuke tip voor geven. En ik ga je laten zien hoe de gips, als je maar een klein beetje nodig hebt, hoe je die het beste kunt aanmaken. Dus ik ga even mijn spullen klaarzetten en dan kun jij ondertussen hier op het gele icoontje klikken om te abonneren. Het plafond bevat allemaal van die hele lichte maantjes en dat betekent dus ook dat er een klein structuurtje op zit. Je ziet in de schaduw van mijn vinger, even, dan zie je al die korreltjes. Ja. En daarin moet je eigenlijk de structuur weer in terug zien te brengen. En dat hebben we hier namelijk dus ook. Hier is het eigenlijk gescheurd omdat dit plafond later is aangemaakt. Hier zien we dus dat het plafond eigenlijk kapot is gegaan. En dit gaan we straks er even uithalen. Even met een krabbetje. En dan maken we het eventjes dit even weer eraf, dat we dit kunnen aanhelen. En we zien hier dus nog steeds ook dat structuur, dus dit gaan we even netjes maken. Nou, we gaan eerst even dit deel, wat eigenlijk al een beetje los zit, eraf halen, zodat je ook wat betere aanhechting hebt. En dat kun je dus doen met een krabber. Behang, dat kunnen we straks gewoon bijwerken. Dus we gaan nu dit gedeelte even vullen met wat gips. We hebben niet veel gips nodig, gewoon een klein beetje. En om te voorkomen dat je eigenlijk te veel water in één keer in de gips bij moet doen, dan weer gips bij doen en dan steeds om en om, heb ik even een trucje. Vul even je mond met water. Maak een klein beetje gips wat je nodig hebt, haal je eruit. En dan laat je een paar druppels uit je mond vallen op dat gips. En zo kun je eigenlijk dat heel erg klein beetje bij beetje water bijvullen. En dan heb je niet in één keer overzadig veel water in je gips. Ik gebruik hiervoor een gips dat eigenlijk heel snel droogt. Dus het is een modelgips. Dus die is eigenlijk heel snel aangetrokken en dat is om de eerste laag even goed op aan te brengen. Ik moet het even met één hand doen, omdat ik de camera vasthoud in de andere hand. Dus, maar in principe is het de bedoeling dus dat je hem in ieder geval even aanheelt voor zover die kapot is. Ik ga hem heel even twee handen gebruiken en hem repareren en dan ga ik zo even laten zien hoe het verder gaat. Zodra de gips is aangedroogd, pak je even een stoffertje met wat hardere haren. En dan kun je even daarmee die nerfjes die erin zitten van het plafond, die kun je daar erin maken. Dus dan ga je
even een paar keer heen en weer. Doe hem even over dwars. Andere kant op. En zo veeg je alle kanten, als het ware, de gips eraf. Het gips wat hierop zit. En je maakt als het ware die maantjes er heel licht in. En zo voorkom je dat je gladde plekken gaat krijgen. En zit er wat structuur in dat gedeelte wat je net hebt gerepareerd. Als het resultaat nou niet helemaal naar wens is, dan maak je even nog een heel klein beetje gips aan. Die hou je aardig nattig. Doe je nog heel dun laagje overheen. En herhaal je gelijk erachteraan. Als die nog aardig nat is, herhaal je even de handeling met de borstel. En dan zie je dus dat die maantjes heel lichtjes in zitten. Dit is nu nog natuurlijk nat. Maar als het droog is, dan vervalt dat. En als je het dan op het plafond gaat sausen, dan zie je er niks meer van terug. Nou, je laat dit even drogen. En daarna ga je hier even met een klein beetje lijm en daar nog een klein beetje. En je kit deze rand af. En dan zie je er niks meer van terug. Zo, dit gedeelte is nu gedaan. Ik heb het even bijgewerkt, ook de naad afgekit. En je ziet eigenlijk hoe mooi dat in elkaar loopt. Het is hier nog een beetje nattig. Maar dit gaat vanzelf uitdrogen en dan gaan we dat nog schilderen en dan zul je er niks meer van terugzien. Dit is hoe je deze reparatie zou kunnen doen. Heb je nou een andere suggestie of een betere resultaat? Laat me hier even weten in de reacties. En ook als je deze tip gaat gebruiken, laat me ook even weten in de reacties. Wil je nou andere muren of plafonds bij kunnen werken wat kapot is gegaan? Ik heb voor jou hierboven in de YouTube kaart heb ik echt een kaart ingebracht. En ook in de link in de beschrijving. Hoe je nou muren en plafonds hier en daar bij kan werken als ze beschadigd zijn. Dus ik wil je adviseren om die YouTube kaart te gaan bekijken. Ik wil je heel erg bedanken voor het kijken en vond je deze tip nou goed en waardevol? Geef even zo'n duimpje. Vergeet niet te abonneren op mijn YouTube kanaal zodat je geen fouten hoeft te maken in jouw schilderwerk. En ik wil je bedanken voor het kijken en tot de volgende keer. Adios.